Ja, een jaar geleden was ik hier ook bij het Wilhelmina Kinderziekenhuis. De plek waar wetenschappers druk op zoek zijn naar een medicijn tegen de vreselijke ziekte van betten. Vertel me over Gerwin. Wat is Gerwin voor een jongetje? Gerwin is een leuk ondernemende jongen die altijd vol leuke ideeën zit. En vooral als het gaat om YouTube filmpjes. Het echt een jongen die ja, lekker wil ondernemen. Ja. Vol ideeën zit. Ja, zeker. Wat zijn zijn hobby's? Wat zijn zijn hobby's? Nou, vooral knuffels sparen. Alles wat met de Switch te maken heeft. En dat is, dat vind ik wel heel bijzonder. Dat hij dat nog steeds kan en doet. Nou, alles wat met Mario te maken heeft, vind ik geweldig. Dus ook zijn hele bed ligt helemaal vol met Mario knuffels. En Gerwin is ziek? Gerwin is ziek, ja. Ernstig ziek. Dodelijk ziek zelfs. Ja. Hij heeft betten? Gerwin heeft ziekte van betten, ja. Toen hij 6 was, is de diagnose gesteld. Een paar maandjes daarvoor kwamen we erachter dat zijn zicht heel erg slecht begon te worden. We zijn toen naar de opticien geweest, nou, dat hele riddeltje. Uiteindelijk bij een oogkliniek hebben we echt moeten doordringen van jongens, we willen graag weten wat er aan de hand is. En uiteindelijk hebben we een hele proces doorlopen en binnen 2 maanden hadden we de diagnose, de ziekte van betten. En wat gebeurt er dan? Ja, heftig. Zo'n diagnose overvalt je compleet, want jullie hadden dat natuurlijk niet. Dit is het laatste wat je verwacht, hè? En aan de ene kant ook wel een opluchting, want we hadden toch al elke keer van, hé, er is iets, er moet iets zijn. Er is iets goed mis. Er is iets mis, alleen je kunt er elke keer net niet de vinger op leggen. En dan krijg je de diagnose van, hé, hij heeft een stofwisselingsziekte in de hersenen. En dan heb je in één keer zoiets van, ja, maar dat is het antwoord op alles. En gelukkig. Klinkt heel raar, maar daarmee hebben we wel gelijk kunnen zeggen, oké, dit is het. Nu gaan we afschalen, nu gaan we het anders doen. Ja. We gaan dat niet meer hoog leggen, we gaan hem heel laag leggen. We gaan dingen doen die hij leuk vindt, die hij ook goed kan. We gaan hem uitdagen op de punten die hij heel goed kan. En we gaan dingen weglaten waar hij gruwelijk hekel aan heeft of geen energie van krijgt. Hij is nu 3 jaar verder, zeg maar. Hij is nu 9. Hoe gaat het met Gerwin nu? Nou, Gerwin's zicht is hard achteruit gegaan. Binnen een jaar van zeg maar 80% naar 5%. Zijn gedrag is gewoon als een jong kind. Hij is 9, maar je zou qua gedrag zou je zeggen, nou, hij is een jongen van een jaar of 5, 6. Dat zijn dingen die je er niet aan afziet, maar wel waar wij wel mee te maken hebben. Waar wij dagelijks mee te maken hebben. Want eigenlijk heel ons leven draait om hem. En hebben jullie nu een leuk leven? Ja, op zich wel. Het is wel zwaar, maar we hebben een leuk leven, want we doen nog best heel veel dingen. En misschien is het wel dat wij nu bewuster leven. En ik vroeg net hoe het met hem ging en dan noem je natuurlijk hoe het op dit moment medisch met hem gaat. Maar ik bedoelde eigenlijk ook natuurlijk hoe gaat het met Gerwin als persoon? Gerwin als persoon is best een jongen die aanwezig is, ook best druk kan zijn. Vooral als het als hij overprikkeld raakt, dan is het niet altijd even fijn. Dat bepaalt dus wel dat wij continu bedacht zijn van, hey, waar zit hij in zijn level? Kunnen we misschien wat afschalen, zodat het op de lange termijn wat langer door kan en wij ook het goed hebben. En de stichting dan, de stichting Beat Betten, in hoeverre heeft die jullie steun gegeven in het hele proces? Het is een netwerk aan ouders die dus allemaal hopen dat er snel medicijn komt om te genezen. Daarnaast hebben we wel het idee van, ik weet niet of het voor onze zoon op tijd komt. Maar aan de andere kant, als ik wat kan betekenen, samen met mijn gezin, voor de toekomstige kinderen met betten, waarom zou ik me niet inzetten? Gerwin zelf is het gezicht ook van deze digitale collectewerk. Ja. Wat doet dat met jou? Wel trots, ja. Het is nog steeds een grappig kind. Hij ziet alleen niet zoveel, maar hij staat toch vrolijk in het leven. En dat maakt me trots. En hij kan ook nog zoveel dingen wel. Het is geen zielig jongetje. Ja, hij heeft een handicap, hij heeft betten en dat maakt het wel lastig. Maar ik ben apen trots op hem. Dat hij met zijn mooie kop en er is een foto op LinkedIn dat hij met zijn spel staat van de Switch van Mario.
apentros dat hij die heeft en dat hij daarmee kan spelen. Ja, ik hoop dat dat wat doet. Ja.